Als hij met zijn gevoelige handen mijn uiers gaat bespelen en een ferme tik voor mijn billen geeft, dan geef ik vol overgave mijn melk. Goeie, welkom bij de K-route van Oerol nog altijd. Ik deze keer zullen we met een gast naar een voorstelling daar. En deze keer is dat Niek de Vries. Niek de Vries is schreeuwer, hij is muzikant, performer. Hij is hier op dit stad op Oerol aan het werk. Ik ben vanmiddag even bij hem geweest, want dat is misschien wel even handig, want een soort mensen kennen hem, maar ik een hele soort mensen kennen hem net. Maar dit tocht hij. Er was een kamer in die stad waar ik steeds omheen cirkelde. Het was in de buurt van mijn lief. Ze wist niet dat ik soms die trappen opging. Korte verhaal ben het eigenlijk, hè, die is toch voordraast. Ja, ik maak je ultra korte verhaal van 100 woorden. En daar heeft een correct een nieuwe bundel uitgebracht. Mooi die verhaal erin. Ja, de dingen gebeuren omdat ze rijmen. Hele spannende titel. Ja. Maar daarom heb ik hier net. Daar moest het mooi hebben naar deze voorstelling. Waarom deze voorstelling? Het is My Dinner with Andre en het is gebaseerd op een film. En die heb ik ooit 15 jaar geleden gezongen. En vond ik fascinerend. Waarom? Omdat het één take is eigenlijk. Het is één gesprek, oorloeren. En dat is in feite non-filmisch, maar het is spannend. En die hele avond, maar echt waar, die hele avond krijg ik niet één keer de kans. En niet dat ik het de hele avond over had willen hebben hoor, helemaal niet. Maar geen van drieën die tegen mij zei, jeetje wat erg van je moeder. En hoe is het nou met jou? Alsof het niet was gebeurd, hè? En maar grappen maken, en maar lachen. Nou, dat trok ik toch helemaal niet. Het stik dat je bij de Wierscore op Jesterooin spelen wordt, is eens een jaar lang parteerd tussen twee vrouwen die elkaar een skoft lang net jongen hebben. In de rivier, dat zijn pikte was afgerot. De ene is de vrouw in Lutsen om haarzelf te vinden en de andere het bezocht thuis een bestaan op te bouwen. En ze vertellen het publiek en elkaar wat ze dien hebben, waarom en hoe ze daar toch nou in het leven staan. Een zuiver haast filosofisch beteerd tussen twee theatermeisken, want dat ben het, van oorloren lang. Houd dat maar eens boeiend. Dan moet je spelen kennen. Ze hebben het in dit stukje over de problemen met het beroepstheater op dit stuit maar te krijgen heeft. En nu is iedereen theater op zo'n triviale manier aan het herdefiniëren. Ik bedoel, ik ken echt mensen en die gaan naar stukken kijken waarvan ze echt een paar jaar geleden zouden die mensen zich doodgeschaamd hebben als ze die stukken überhaupt hadden gezien. Hè? Ze zouden denk ik ineengekrompen zijn van schaamte bij de oppervlakkigheid. En nu zeggen ze, het was eigenlijk best oké. Tja, nou, dat vind ik ongelooflijk. Ik vind die houding echt ondraaglijk. Want ik geloof oprecht dat theater heel belangrijk kan zijn. Natuurlijk, het zou geweldig zijn als de manier van kijken van het publiek nieuw leven in zou worden geblazen. Alleen de vraag is of het theater vandaag de dag nog echt iets kan veroorzaken bij het publiek. Nou, ik ben bang van niet, want ik ben bang dat het publiek zo diep in slaap is dat het moeilijk is om iets anders in het theater te doen dan al die oppervlakkige stukken waardoor ze alleen nog maar verder in slaap sussen. Wij vervelen ons allemaal. Het proces dat die verveling veroorzaakt zou wel eens een onbewuste vorm van hersenspoeling kunnen zijn die gecreëerd wordt door een totalitaire wereldregering die alleen maar gebaseerd is op geld en dat het allemaal veel en veel gevaarlijker is dan het op het eerste gezicht lijkt. En het is niet alleen maar een kwestie van persoonlijk te overleven, Alice. Kijk, iemand die zich verveelt, die valt in slaap en iemand die slaapt zegt nooit nee. Wil jij weten wat ik eigenlijk echt van jouw hele verhaal vind? Ik probeer namelijk ook maar te overleven, begrijp je? Ik probeer geld te verdienen. Ik probeer de rekeningen te betalen en de huur. Ik leef mijn leven en ik vind het fijn om thuis te zijn met Daniel. En ik lees momenteel Oprah Winfrey's biografie en dat is het. En ik heb ook een to-do-lijstje. En ik vind het leuk om dat lijstje door te nemen. En dan de dingen die ik gedaan heb er vanaf te kunnen strepen. En ik geloof niet dat wie dan ook, wat dan ook, leuker zou kunnen vinden dan ik het lezen van Oprah's biografie vind. Waarom leun je niet gewoon een beetje achterover en geniet je niet een beetje van de kleine dingen? Ik bedoel, er is heerlijke koffie. Met iets lekkers erbij. Waarom zou je zelfs maar denken aan meer willen dan dat? Weet je, eigenlijk begrijp ik gewoon niet waar je het over hebt. Oh. Nou ja, ik weet wel waar je het over hebt, maar ik begrijp het niet. Hé, maar echt, ik vond het fantastisch. Oké. Ja, en
Voor mij had het nog wel een uur mogen duren. Oh ja? Ook. Ja. Dus ik was ook gewoon de tijd kwijt. Weet je wel, dat je niet weet of het nu 2 uur heeft geduurd of een uur. En het was dus 1,5 uur, blijkbaar. Ja, denk het. Ja, 1 uur en 30 minuten normaal gesproken. Ja. En wat was nou de belangrijkste zin voor jou vanavond? Moet ik even over nadenken. Maar wat me wel te binnen schoot, is dat ik maak zelf hele korte verhalen van 100 woorden. Ja. En de titel van mijn bundel is De dingen gebeuren omdat ze rijmen. Okay. En dat heeft voor mijn gevoel te maken met wat jouw personage dan allemaal zei. Ja, over het toeval. Ja, en de laatste zin van mijn bundel is... toeval is de smeerolie van de verbeelding. En dat vond ik ook nogal van toepassing op jouw personage. Dat klopt. Ja. Niet bedankt. Ja, Gezellig, oké. jong. Ja. Wat oors. Theatergroep Bujoch, die stiert voor het eerste op oorlog dit hier. Ecomani is een vegetarische, ecologische en hippe e-tent en wordt rund door 4 broers. Door regeljouwing en vangstquotering moesten ze de visserij en slachterij verlitten en nu is het tijd voor een nieuwe start. Maar deze culinaire vaststelling beleeft het theaterselskip Bujoch uit Ljouwert na jaren haar debuut op Oeral. Wat dus opvoelt is dat Oerl een keurmerk op zit. Alle producten in een winkel, soms zitten wat keurmerken op. Eco en vers en weet ik het alle, weidemelk. En als het weer een melkenpakket is, dan staat er op hoe lang de koe in het land rint. En dan wist hij ook hoe de koe jit en dan wist hoe de boer jit. En ik was een persoonlijke bon met de producent van die melken knopen of zo. Nou ja, dat gaat ook 4. Dus daar moeten we eens een keer even wat doen. Dus de complete gekte van de keurmerken. Ik ben Klaartje 69. En ik produceer 100% biologische weidemelk. En ik mag grazen tussen de bloemen en de klavers. En als 's avonds de zon ondergaat, mag ik zelf naar de stal toe, waar mijn baas, boer Teun, al klaar zit. En hij gaat mij melken. Oh, als hij met zijn gevoelige handen mijn uiers gaat bespelen en een ferme tik voor mijn billen geeft, dan geef ik vol overgave mijn melk. Ik spuit mijn melk in de emmers. Meer en meer. Oké. Meer Ja, en prima. meer. Prima, helder, dankjewel. Het is een beetje absurd theater, maar je toch echt wel een moralistisch boodschap. Ja, we moeten altijd wel even een hype eronder hebben van waar gaat het uiteindelijk om. Maar de meeste wel een meisje. Wat eigenlijk wel is gewoon dat als de volgende keer in de supermarkt steert, dat is dan gewoon even nijtiks van nou ja, wat is er voor voedsel en wat dost er mij en ja, wat wol of net. Ja, dames en heren, Club Ecomani komt erbij. Over enkele minuten starten wij weer een nieuwe voorstelling. Goed, lieve mensen. Wees welkom mensen allemaal. Ik zing u toe in zing, zang, zoete taal over geneugten van het proeven. Ik kan wel aanschuiven tafel 3 hoor, daar is nog 1 plek vrij. Nee, hier geen lappen vlees, nog mond. Het is alleen het duurste duurzaam wat er is. U zult hier ecologisch groeien. Zij doen hier niet in oude koeien. In Club Ecomani. U bent de gast in deze. Eet smakelijk. Zo, de kop is eraf. Ze moeten de chefkok zien. Nou, dat dacht ik niet. Nou, dat dacht ik wel. Hallo, ik ben dus de chefkok. En als ik puur en eerlijk ben, dan kan ik helemaal niet koken. Maar lieve mensen, zou het alsjeblieft willen opeten? Ik heb 3 ton schuld, ik heb 9 kinderen en ik ben 16 keer gedotterd. En dat allemaal door die klerenkoppen. En er is nog een debuut, want voor het eerst acteren regisseur Pieter Stellingwerf en vormjouwer Kees Botman in haar eigen productie.
Ja, dat is wel een pad. Dat we zelf ook acteur zien, dus we stik binnen. Dat is ik net altijd makkelijk of zo, want we hebben uiteindelijk wel een eindregisseur handen. Mag ik het even zeggen? Ik zie alleen maar vorm. Ik zie helemaal geen inhoud of wat dan ook. Ik zie alleen maar buitenkant. Maar ja, het is zachtvarmgericht, het is weinig inhoud en het is net zakken laag. Dus dit is wat het doet voor mij. Dames en heren, we zijn toe aan het stukje duurzaam vlees. Het heeft hier vrij rondgelopen. En het zat op een heerlijk. Dit wordt verjoerd. Morgen zullen we met 2 jonge theatermakers van theatergroep Een Meeuw naar weer een nieuwe voorstelling. Bedankt voor het zien. Tot morgen.